Expert. Nós arriba lamang. Por que motivo? Para nós vai entrevistar Cor van Anholt. Agora nós temos o nome van Anholt, nós acabamos over de Kiko nós falamos over de deporte de Bela. Cor, Yunan, sobrino, que essa inteira família está conhecida na competição para o tempo de antigo holandês. Agora que tenta competir para Aruba, outros competir para Holanda. Pero corte junto conosco, o corpo vai eigenlijk na cabeça de inteira família que logra assim tanto de deporte de Bela. Corte é na ano 1998 ganhou a medalha de ouro cabo de no Centro-Americano del Caribe. E por conta nós de sei, e por conta nós de sua preparação, então para nós saber que nós prosperamos de Cor van Anholt na Barranquilla, Colômbia. Cor, welkom. Ja, dank je. Ja, wat kunnen we verwachten in Barranquilla? Nou, in ieder geval kunnen we daar een mooie strijd verwachten met waarschijnlijk heel veel wind. Op dit moment zijn er al een paar mensen in verschillende klassen aan het trainen. En we horen dat daar eigenlijk precies zoveel wind is als dat we hier hebben, dus dat is veel. En wij hebben daar een aantal maanden geleden Zuid-Amerikaanse kampioenschappen gehad en dat was ook met heel veel wind. Dus dat kunnen we zeker verwachten, maar ik denk dat je wil weten of we daar medailles gaan winnen. Ja, dat kan. Ja, nou ja, kijk, we hebben 2 maanden geleden Zuid-Amerikaanse kampioenschappen gehad en dat was eigenlijk een open kampioenschap. Dus daar deden ook, Argentinië deden mee, maar Amerika deed ook mee. En ik ben daar 7e geworden en 7e was 3e land van het Caribisch gebied. Dus dat wat onder de KAK-spelen valt, de CSC Games, daar was ik dan 3e van. En ja, dat betekent natuurlijk niet dat je dan ook gelijk kan zeggen, nou dan komt er een bronzen medaille. Maar het geeft wel aan dat we in ieder geval redelijk mee kunnen doen. En als je zegt van ja, waar kom je uit? Nou kijk, een top 7, dat moet zeker kunnen. Een top 5 is gewoon heel redelijk. En ja, en als je een bronzen medaille wint is heel mooi. Maar ik bedoel, het kan ook goud en zilver worden als alles goed valt. Ik bedoel, ik ben lekker aan het trainen, het gaat goed. Elke keer weer verbeteringen. Dus, en de afstand met nummer 1 en 2 was niet heel groot toen. Dus ja, als de wind goed is en het zit mee, dan... maar ja, weet je, we gaan ons best doen en we kijken waar we uitkomen. Cor, je hebt een bagage aan ervaring. Hoeveel jaren zit je al in deze sport? Ja, dat klinkt een beetje raar, maar al 50 jaar. Volgend jaar word ik 60 en ik ben op mijn 9e begonnen. Wow. Dus 50 jaar en ja, eigenlijk continu alleen maar ook wedstrijden ook gedaan. Dus wel een heleboel ervaring. Ja. Herinner je nog die goud van zoveel jaren geleden? Ja, helemaal precies. Waar was het toen? Dat was toen in Punto Vigo. Ja? Eigenlijk waren de games in Maracaibo, maar het zeilen was in Punto Vigo. En ja, het was gewoon heel spannend en de strijd was toen eigenlijk een beetje tussen Cuba en mij. En de Cubanen die hadden toen die staatsprofessionals, dus die waren alleen maar met sporten bezig om die medailles te vangen. En ik weet dat het toen ook harde wind was en het was knokken en ja, het waren gespierde Cubanen en het was een spannende strijd, ja. Hoe gaat die wedstrijd eigenlijk bij Sunfish? Nou, het is zo dat je over verschillende dagen meerdere wedstrijden hebt. Je hebt 6 dagen wedstrijden, elke dag 2 of 3 wedstrijden. Dat krijgen we nog precies te horen afhankelijk van de situatie of het er 2 of 3 zijn. Maar ga er vanuit ongeveer 2 wedstrijden op een dag. Een wedstrijd duurt een klein uur en dat is midden ergens op zee. Dat is dus niet vlak bij de kant of zo, je start ook niet van de kant. En dan heb je midden op zee heb je een baan liggen met boeien waar je omheen moet. Ja. En ja, dan heb je een startlijn waar je allemaal tegelijk achter moet gaan liggen. Maar er ligt geen touwtje, dus je weet ook niet precies waar die lijn ligt. Je weet alleen dat tussen die 2 boeien is. Ja. Ja, en dan vaar je een baan en degene die als eerste over de finishlijn is, die krijgt 1 punt. En, ja, en de rest dus 2, 3, 4, 5 afhankelijk van wat je finisht. En degene die aan het eind van het evenement de minste aantal punten heeft, die heeft gewonnen. De minste aantal punten? Ja, dus als je alles eerste wordt, dan heb jij, als er 10 wedstrijden zijn, heb je 10 punten. De jeugd van Curaçao, doet dit echt mee met deze sport? Nou, ja, de jeugd van Curaçao doet ook mee en die heeft ook meegedaan met de selectiewedstrijden. En ja, er is gewoon veel talent, zeg maar, op Curaçao. En
ja, die zullen op een gegeven moment mij ook wel weer voorbij gaan. Alleen ja, nu met de selectiewedstrijden heeft mijn ervaring de doorslag gegeven. En de selectie was in 2 etappes. Er was eerst de selectie hier op Curaçao. En de top 4 die werden uitgezonden naar Barranquilla, naar de Zuid-Amerikaanse kampioenschappen. Ja, En degene die daar beste werd op de plek waar ook de CAC Games zijn, die mocht gaan. Oké. Het was dus 20 jaar geleden die gouden medaille. Ja. Wat kunnen we nu verwachten? Nou ja, we gaan weer voor goud, hè? We gaan weer voor goud. Curaçao willen we met een gouden plak plezier geven. Ja, garanties heb je niet. Ja, Garantie heb je niet, maar we gaan er wel voor. Cor van Anholt, dus es die 20 años trove, vai en busca para repetir su medalla de oro. Nosotros na Barranquilla junto con él, nos lo va a reportar para todos los televidentes y lectores de Extra. Nos toca.